Gelukkig wennet Herman Riepma net via van de Hegemer af. Kan hij vanuit zijn stoel en bij de radio aan toch de zielerij en zijn eigen scootje, de Lietse Lies, volgen. Meestal ben ik nou allemaal boven de toenen beginnen. Je nou weer niet onder een taak. Ja, vierde plek. Juster waard de Lietse Lies op het wetter bij Starum onvingen. Daar brullen ze nou. Oei, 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 oei. Oh, hoer. Michiel Kalsbeek. Wat schotverdikkie. Vleene man noord. Geen Tony Brundeloon. Jongen, er is een man niet verder. Jelle Talspuller, maar erbij. Op het moment dat hij is omvaarde, ja, toen stuitte ik natuurlijk als een stuiterbal uiteindelijk weer achteruit. Geen de giek aan, geen de opsteker aan. Ik raak achterover. Ja, de holle hiepen en de rechts kan de scherren. De 40-jarige Riepma wordt met een ziekenauto afvierd. Joert is er weer thuis en had er een soort pine troch een kniezing in de reg. Maar het hier slimmer kennen. De hier ging je tussen komen kennen en mijn voeten of socks en dan hier het vol erger wijze kennen. Dus wat dat betreft dan mogen we dan het eens mopperie. Riepma, die tot 18 bemanningslid is van de Lietse Lies, moet rest horen. En dat wielst zijn scootje zat dichtbij de strijd ongeet. Het baant mij verschrikkelijk in. En het is ook een heel nuiver gevoel dat je het skip nou weer door de markt in sjeuren en dat zij nog in de wedstrijd zitten en dat ik hier zit. Maar ja, klaar, het is gebeurd, ik moet mijn rust nemen. En zij kan gelukkig weer verder en ik hoop voor hun het al het beste in ieder geval.